In Burgum wie je van alles te zien en te belibjen op de kunstmerk. Kunstners lieten haar een werk zien, maar bezoekers kunnen ook zelfs creatief aan de slag. Ja, een schilderij via een workshopje. Dit is dan het nijschilderen. Ja. En deze foto was ik zelf nam? Nee, we mochten kiezen tussen deze en hier met alleen nog wolken. En keer het hier wat goed aan? Nou, hij zei het van wel. Je zei het van was, je? Maar het is sowieso even leuk. Alles is even fut, hè? Alle gedachten zijn even fut. Het is best leuk om vaker te doen, zulks, ja? Dus met zijn gedeelde passie als met mijn dochter. Ja, het is wel even gezellig, hè? Dat zijn, dit maar we echt even de man. Ik vind er verskaatende kunstenaars die het harde creaties in Burgum onder man brengen wonen. Speksteenbeelden staan er en we hebben acrylschilderijtjes. Dat is het zo'n beetje. En die maakt hem zelf? Die maken we zelf, ja. Het was het idee van laten we eens op een kunstmarkt gaan staan. Zodoende staan we nu al voor het 18e seizoen op een kunstmarkt. With lucky lips you always have a baby in your arms. We zijn gewoon het zinlitten, schilderijen en beschilderde jassen. Schilderjas. En die maakt je maar jezelf? Ja, die maak ik zelf. En het is wel een bijzonder thema. Kent u dat eens omschouwen? Richting fantasie, wie ik veel. Ik ken het net beschrijven. Dit is wel je eigen fantasie? Ja. Heb je er wat interesse in deze kunst? Ja, maar het kan wel bellen. Ken wel bij. Ja. Dus de meesten gaan je net al eens van brede fantasie als tiener. Nee, maar dat maak ik net, want dan is mijn fantasie niet meer breed. Dus laten we het maar mooi zijn. Het komt wel goed, ooit. Nou, schilderijen jassen, dat gaat hier in Friesland wat minder. Ja, hè? Ja. Orenplakken wel? Nou, als het in Lelystad staat, is dat makkelijker. Dan vies het net zo apart. Dank je.